Een goeie joen en welkom bij deze speciale Friesland-Kiest-verkiezingsuitsturing in geerwerking met de Ljouwente kranten en het Fries Dagblad. Zeker de komende 3 uur brengen we je op hichten van alles wat te krijgen had maar die provinciale statenverkiezings 2011. We komen met uitslagen en de reacties daarop, zowel landelijk als provinciaal. En naast mij Hans van der Heijden, hij zal de cijfers joen ik duiden. We krijgen dadelijk de eerste exit polls en dat jouwt al een beeld van de uitslag. En de opkomst liep het heger als Fjouwerie Verlien om kwartier verachten. Luidt al op 48% en dat is al meer dan het totaal in 2000 zijn. Kwart zijn. Alles wat je weten willen, Sjogje van der Joen bij Omroep Friesland. Ja, en van de morgen om 11:08 gaan de stembussen niet. Met een paar minuten lien binnen de dwarren van de stembureaus dan echt dicht gaan. Bij het stembureau in Twieslerheide, de gemeente Achtkarspelen, is verslagjouwer Ilse Hermanides. Ja, Ilse, waarom Twieslerheide? Nou, we zijn hier heen omdat bij de vorige verkiezings van de Tweede Kamer hier een heel soort mensen PVV stemt. Het meeste van heel Friesland, het wie meer dan 24% van de stemmers, kwamen hier om haar stem op de PVV uit te brengen. En wij zijn zelfs heel nieuwsgierig of dat nou bij de provinciale verkiezings wezen zal. Ja, is het drok west op het stembureau? Nou, het heeft de hele dag wel een beetje terug. Het is nou nog een hoerenwest, dus de stembus die wordt zo iepen maken en omkiepert. Nou, dan ben we vanzelfs heel benieuwd wat er correct in zit. Het stembureau Marten van der Veen, die helpt het slot eraan en dan kan die omkieperd worden. Van der Veen, wat is de opkomst nou uiteindelijk worden? 50%. Dus precies 50%. Iemand stem erheen. En nou, voor een maand dachten we nou dat zelf lang niet helden, maar het begon op een jongen wat onderin en uiteindelijk ben we dus correct voor de 50% in de kamer. Nou, werd al die mensen dan precies op gestemd hebben, daar komen we dan straks nog achter. Ze gaat de stemmen hier telt binnen, dan komen we weer om. Enig idee, Ilse, hoe lang ze de werk haar om al die stemmen te tellen? Nou, de verwachting is dat ze maar 3 kwartier witten, ja, werd alle stemmen op uitbracht binnen. Nou, dat ben ze. Ja, hij is leeg. En dan nog tellen. Ja, en ik de laatste stemde er nog uit en ze zullen daar drok onder tellen daar in Twieslerheide. En zelfs op alle plakken in de provincie dat stembussen staan is begonnen met tellen. En sommige gemeenten die bezieken alles zo iepen en transparant mogelijk te maken. Op Schiermoes eer bij Gelieks kunnen we tellen volg je via een webcam. Nou, hier zien we dat. Op het eiland wen je tussen de 940 en de 950 inwoners. Dat schommelt altijd een beetje. Ja, het zul je dus net heel lang worden voordat alle stemmen telt binnen. Bij de statenverkiezings Sjouwerie stien de PvdA, CDA en VVD op nummer 1, 2 en 3. De burgemeester van het eiland is nou nog Bert Swat. Zo'n 2004 wie die burgemeester. Maar Kwartlien is bekend worden dat Swat van 1 april al burgemeester wordt van de gemeente Zuidhorn in Greensland. We zullen afwachten wat het er dus opsmieten zal. Ja, nieuwe media, het wordt heel iets meer broekt en we willen daar joen echt graag gebroek van maken. En dan vooral via Twitter. We volgen de kandidaten die twitteren, maar je kunt thuis ook mooi van als je Twitter haalt. Heb je een opmerking of een vraag, dan kun je dat twitteren. Broek dan wel even de hashtag, dat is het hekje, en dan PS Friesland daarom vast. En waar weet komt jouw vraag of opmerking wel in deze uitsturing. Ja, stemmen tellen. Dat is wat er de komende uren vooral op het programma stiet. En dat budget van de politici wacht je. En zij binnen vanzelfs benijd hoe volle stem als ze krijgen ha. Het zenuwcentrum van politici is vanzelfs het provinciehuis in Ljouwert. En daar is ook uw verslagjouwer Miranda Werkman. En Miranda, is de spanning daar al een beetje te veel? Nou, spanning. De politici beginnen hier binnen te komen. En ik zou zeggen dat er sprake is van een gezonde spanning. Van zin om die uitslag naar weekend van campagne vieren. Wij doen een jong uitgebreid verslag. En dat doen we met verschillende collega's. Hajo Bootsma, Serial hier achter mij. Dochterslag van de radio. Hier in dit hoekje staat Andries Bakker. Hij zal vanaf dit punt jong de Frieske uitslagen van jou duiden. Waarom wordt er in deze gemeente op hokker
partij stemt. En je zult achter mij dat hier de radio-uitsturing druk onder de gang is. Want ik op de radio doen wij live verslag tot de laatste uitslag daar. En dat kan nog wel eens heel let worden vannacht. Mijn collega Harm Wijnstra zit aan die kant. Zal ik praten met de winners en de verliezers van de joen. En wij binnen gewoon bij en we doen een verslag vanuit het politieke centrum van Friesland. Hier op het provinciehuis in Leeuwarden. En je te gast in de studio is politicoloog Hans van der Heijden. Hij is docent maatschappijleer en skiëtnis onder NHL in Leeuwarden. En ik schreeuwer van verskate politieke boeken. Goeie welkom. Ja, hoe hij jou deze dag belibben? Redelijk ontspannen. Behalve dan dat het spannend was om in deze uitzending naartoe terecht te komen. Van verkiezingskoers niet al te veel gemerkt. Ik heb zelf gestemd in de Blokhuispoort. Waar de opkomst relatief hoog was, dachten ze. Maar ook daar een betrekkelijk kalme stemming. Ja, je hebt een koortsfield ik in de meesten in de omjouwing? Een lichte verhoging zou ik zeggen. Die dacht ik pas begon zo'n beetje maandag, dinsdag. Maar tot vorige week was er weinig van te merken. Ja, hoe kan dat? Ja, deze verkiezingen leven voor zover ze van belang zijn voor de samenstelling van de Eerste Kamer. Maar ik heb niet het idee dat laten we zeggen, de provinciale thema's dat die hoog op de agenda staan bij de meeste mensen. De mensen weten net echt wat het is en wat de provincie docht, wat het inhoudt. Dat ook. En ik denk bovendien ook dat veel mensen, en misschien wel terecht, het gevoel hebben dat het niet echt zo heel veel uitmaakt wie of wat op dat moment de basis is in de provincie. Ja, nou, jouw les onder NHL, die studenten, heb je die nog een beetje warm kregen voor die stembus? Geprobeerd. Tot vorige week leefde het eigenlijk helemaal niet. Er was nog een lijsttrekkersdebat in de hal van de NHL. Nou, na 5 minuten stonden er alleen nog lijsttrekkers. En ik had toch het idee dat het begin deze week dat het toch wat aantrok. Een lichte verhoging dus. Geen verkiezingskoers, maar toch wel iets merkbaar. Ja, die jongeren die zullen het belang daar dan ik net van niet? Ook daar geldt denk ik dat ze toch ook een beetje het gevoel hebben dat het niet zoveel uitmaakt wie in de provincie aan het roer staat. En ook daar toch voornamelijk het gevoel, het heeft landelijk betekenis, dus dan moet ik er toch nog wel even over nadenken. Ja, nou, daar komen we later in deze uitsturing verder nog wel over te praten. Want we praten in de verdere rest van de uitsturing nog volle vaker met jou. Dank in elk geval dat je hier aanwezig binnen om mooi is deze jong te belibben. Ja, grote vraag is dan vanzelfs hoe het er stemt is en hoe heeg die opkomst is. Wieken van campagnevieren zitten erop. Joert komt van de provinciale politici de spanning dan ik echt tot een hichtepunt. En elke politicus giet er oors mee om of had er wat voor betocht. Goh, daar heb ik dan net boerenklingen aan. Nee, ik denk ik ga gewoon in de cowboykleren. CDA-list Lucas Sjoerd Galema krijgt de help van jongeres Anneke Dauma onder het begin van deze spannende dag. De vraag is of zijn partij naar Joert nog de grootste is in de steden. In Friesland stemmen we er goed op. En de meesten in Friesland die stemmen over het algemeen van Friesland. Dus en wij hebben hier een goed dien. Nou, wij hopen dat wij net afwerken worden op alle gedoe in Den Haag. En dan maar gauw naar het stembureau, want elke stem telt. Denkt ook de listloeker van de PVV Max Adema. De voorman van de nieuwe partij in de steden wie er van de monvertiert bij in het gemeentehuis van Drachten. De eind van een campagne net zonder incidenten. De acties die het Sjenus voert die vind ik een beetje te veel gaan eigenlijk. Ik vind het prima dat men mij discussiëren wil. Ik sta altijd even voor discussie en voor debat. Just Janne Wiek trek waar. Maar als ze bij ons mensen de zaak beginnen te bekladden en zo, dat vind ik vast te veel. Dat vind ik een aanslag op de democratie. Dat ligt helemaal nergens op. Intussen is het druk in het stembureau de Hege Stiens in Stiens. Het rent vlekkeleers ont vrouw Hoekstra, al 40 jaar inwoonster van Stiens, keihard met de regels confronteerd wordt. Ik vind het niet leuk. Wat is er correct aan de hand? Nou, ik heb de identiteitskaart van mijn man niet bij me. Heb ik ook niet over gepraktiseerd dat dat moest. En je echtgenoot. Ja, dat zie ik echt heel krom. En ik ben boos. Hendrik ten Hoeven zit in de Eerste Kamer van de onafhankelijke belangenpartijen. De stemstrijd van Joert bepaalt zijn toekomst in de Senaat. Zijn zit in de Eerste Kamer kan bepalend wezen voor de macht in Den Haag. Ik ken het in kabinet in de Eerste Kamer wel heel lastig meidje. En misschien, als het zeerstand in de Eerste Kamer te groot wordt, kun je een kabinet direct wel te brengen om het op te gaan op lijst. Dat zou ik kennen. En jouw stem kent daarin de terugslag, Jan? Dat zou ik kennen. Maar dan gaat het dus echt uitdrukkelijk om dingen wat wij
wat wij van zeggen, daar ben wij het zien. Met goede redenen. Hè? En zolang het dat net het geval is, ben we direct naar de buurt. Ja, Els zet zijn eigen reden om naar de stembus te gaan. De listloekers, die kennen we zo langzamerhand al hier wel, want die ben volop in het nijs. Maar er ben ik orenmeesken niet op die list staan. Hier naar Miranda Werkman op het Provinciehuis. Ja, want orenmeesken die op zijn list staan is bijgelijks Wout Zielstra, die we vooral nog kennen als die hele sterke man van Friesland. Nummer 50 op de list van de FNP. Wat doe je dan, Krek? Ja, dan ben je listruwer, hè. En dan, probeer ik wat moeite te doen om de FNP natuurlijk goed in beeld te brengen. Maar waar bestaan de taken dan uit? Of is het vooral een symbolische functie of heeft ze nog echt actief campagne viert? Nee, het is hoofdzakelijk natuurlijk symbolisch. En, ik ben een echt FNP'er hoor. Ja, maar de meesten, de lookers die doen natuurlijk het meeste werk. Wij blijven toch wel vrij op achtergrond in de campagne. Mooi, Is het een soort reactie, Han, laatst tijd? Ja, ik heb wel een soort reactie. Toch ik wel jongens uit mijn sport die dan wij stemmen op Thijs zitten. Ja, ik hoop wel dat ze op nummer 1 stemmen, maar dat zo. Ik zit toch altijd wel weer in een orenhoek als de meeste politici natuurlijk. No? Ja, want stel je voor dat is een safvolle vakkerstem krijgt dast. Is dat wat voor jou? Ik hou er hoes van vergadering. Nee. Nou ja, je staat op een list, dus dat is wel. Maar nee, die kans is natuurlijk verrekte iets. Ja. Wat is nou de laatste tijd vooral dienen om nog mensen naar die stembus te krijgen? Nou, dat is meer op mijn vlak, zou ik maar zeggen. In de sportwereld. Daar ben heel veel mensen die zitten net met stemmen bezig. En dan vies het toch wel mooi dat er een bekende sporter daar eens even over praat. Want wat zijn dan de reacties? Hoe leeft dat dan in die sportwereld? Ja, nou, politiek staat vier van alles ouder nou. En dat heb ik altijd wel met mij geweest. Als je maar de sport bezig bent, dan krijg je binnen geen andere dingen. Maar nou... Wat wie het moment dat verhoren dan? Nou, zeker. Als je natuurlijk minder sporten hebt, dan ben er weer andere dingen in het leven. Nou, en dan praktiseer ik hoe de toekomst. En als sporter praktiseer je net zo vol hoe de toekomst. En nou ben ik daar bezig. Ja. Waar maakt je nou het meeste druk om in de provinciale politiek binnenpunten? Dat stinkt van verrek, dat maakt al op dat maand juist net? Nou ja, ik kom weer bij die sporten no? Vooral de Friese sport. Dus ik zou het prachtig vinden op de squalen dat ze natuurlijk reetrieden en keerts en zwemmen en dat soort dingen. Ik ben altijd in Schotland een soort geweest. En dat kiest altijd wel vergelijken met Friesland. Die doe ik altijd hun best om het Frieske, het Schotse en het Frieske, dat proberen wij natuurlijk uit te stralen. Ik heb in de sport er wel een soort hand dat ik op het top Fries weer, zou ik maar zeggen. Vooral in Holland, ja, dat was het hoe die ook eens even Fries praten. Ik heb er nooit geen les van, altijd een soort voordeel. Ja. En de campagnes ik volgen? Ja, ik kan alles volgen. En het meeste wilde ik met ze dat FNP toch verschrikkelijk mijn best in het mooie Oerlweg mijn auto kwam en grote doeken en nee, dat is poer best gaan. Is toch wel je persoonlijk het Lani shout? Ja, juist dat het zwieren werk, dat moest ik eigenlijk wel. Maar... dat is eigenlijk de taak van de nummer 50. Ja, juist, de nummer 50. Ja, de wie ze krijgen nog niet eens de besten komen op de eerste plek. En goed. Het zou best maar nee, mooi plezier steken als listruwer. Ja. En wat doet nou van de jongens hier gewoon de uitslag begin met de FNP? Ja, ik blijf even de uitslag volgen. En ik hoop dat we er een beetje bij krijgen. Ja. Wat tingst? Ja, ik denk dat er wel een zit bij komt. Dat zou het toch wel... Ja, zo'n gevoel heb ik nou wel een beetje. Er zijn ook 5 zitten? Ja, 5 zitten. En, ik denk dat het... ik reken er zelf op 6. Hier erbij. Ja. Nou, we wachten nog even voordat de uitslagen komen, want dat wordt het nog heel lang. Maar een sterke man, Wout Zielstra, zal het net lezen. De nummer 50 op een list. En de altijd optimistische Wout Zielstra. Ja, Hans van der Heijden, wie hinter niet krijgt al een beetje oor het belang van deze verkiezings. Laat het nou heel oors als jou, Rilien? Ja. Het huidige kabinet hebben CDA en VVD 35 zetels in de Eerste Kamer. Dat moet een meerderheid worden
inclusief de PVV-zetels dan, om wetsvoorstellen soepel door de Eerste Kamer te loodsen. Als die meerderheid er niet komt, dan is het met veel daadkracht van dit kabinet wel gedaan, denk ik. Ja, want we hebben de provinciale statenverkiezings, maar die hebben zelfs grote invloed op hoe die Eerste Kamer eruit komt te zien. Ja, want de statenleden kiezen de Eerste Kamer. Ja, en mensen daar toch ik oorstem, denk je jou? Moeilijk te zeggen. Ik denk eerlijk gezegd ook bij andere statenverkiezingen, waarbij dit probleem geen rol speelde, dat ook dan mensen toch, laten we zeggen, stemmen zoals ze ook landelijk zouden stemmen in het algemeen. Even afgezien van regionale partijen als de FNP. Dus het is moeilijk te zeggen of dat nou heel sterk heeft meegewogen. Althans sterker dan bij vorige statenverkiezingen. Ja, maar het kan nou natuurlijk wel zo zijn dat mensen denken, wij zijn voor dit kabinet of we zijn in dit kabinet. Ja, dat kan een rol gespeeld hebben. Maar ik denk dat het aan beide kanten dan ook speelt. Laten we zeggen, enerzijds heeft de PVV kans gezien, denk ik, om kiezers te mobiliseren. Anderzijds heeft dat ook als effect dat mensen naar de stembus zijn gegaan die anders misschien niet gingen. Die denken, nou ja, die PVV, dat moet toch maar niet. Nee. Dus het kan alle kanten op eigenlijk hoe het eruit komt te zien. Denk ik wel, ja. Ja. Maar hoe werkt dat dan verder? Die provinciale steden die kiezen dus die Eerste Kamer. Ja. Maar hoe gaat dat in zijn werk? Dat is een heel ingewikkeld proces. Op 23 mei dan stemmen die nieuwe statenleden voor de Eerste Kamer. Je zou zeggen, we hebben 566 statenleden in Nederland. Dat is heel gemakkelijk. Die brengen hun stem uit en dan is de Eerste Kamer gevuld. Maar er moet rekening gehouden worden met de verschillen in inwonertal van de provincie. Zuid-Holland heeft 3,5 miljoen inwoners, Friesland 650.000. Terwijl die omvang van de staten, die staat er niet in verhouding toe. Dus er moet een wegingsformule worden losgelaten. En dat betekent dat een statenlid in Zuid-Holland, zijn stem telt veel zwaarder dan een statenlid uit Friesland. Is dat raar? Nou ja, dat is op zich niet zo raar, want Zuid-Holland telt 55 statenleden en die vertegenwoordigen 3,5 miljoen mensen. De Friese staten tellen 43 leden en die vertegenwoordigen maar 650.000. Dus je moet daar wel iets mee doen. Het raar is alleen dat ze dat doen. Die formule die is op basis van het inwonertal en niet op basis van de opkomstcijfers. En dan kun je dus het rare verschijnsel krijgen dat als in Zuid-Holland de opkomst heel laag is. Wat vaak zo is. Precies, bij de vorige verkiezingen scheelde dat 10% met Friesland bijvoorbeeld. Dat eigenlijk die Friese statenleden veel te weinig ten opzichte van Zuid-Holland, veel te weinig invloed uitoefenen op de samenstelling van de Eerste Kamer. Waarom is dat zo? Waarom is eigenlijk niet zo goed duidelijk. Ik denk eerlijk gezegd dat het een regeling is die nog stamt uit de tijd van de opkomstplicht. Toen het uiteraard niet veel uitmaakte. Maar dat is sindsdien nooit herzien. En ja, dat is toch raar, want dit doet in ieder geval het beginsel geweld aan dat elke stem even zwaar moet tellen. Dus als Friesland vandaag weer een hoge opkomst laat zien en in Zuid-Holland is dat, of Brabant of Noord-Holland, dat zijn de grootste provincies qua inwonertal, een relatief lage opkomst. Desondanks hebben die een veel zwaarder gewicht bij de samenstelling van de Eerste Kamer. Ja, nou, we zullen het al hier afwachten zien alles het te krijgen in elk geval hoe er stemt is. En de aankomende dagen binnen zelfs al alweer peilingen west. En deze voorspelling zou vooral te krijgen, maar hoe het er dan landelijk uitziet. Bij de NOS Waardnieuws krijgt de eerste exit poll bekendmaken. Het CDA 25% maakt natuurlijk een klap, wisten we al lang. Hoeveel wordt het precies? Ze gaan terug naar 13,7%. Zo op het eerste gezicht valt dat nog wel mee. Is natuurlijk wel een klap. VVD, 18,1%. Wat doen die onder Rutte? Gaan wat omhoog. VVD was de vorige keer niet heel geweldig in zijn uitslag, dus dat is niet zo raar dat ze wat winnen. PVV, 0% uiteraard. Waar gaat die naartoe? 11,9%. Ligt volgens mij aan de benedenkant van de verwachtingen. Het is de vraag of dat de meerderheid gaat opleveren. PvdA 17,9%. Wat doet Cohen? Heeft hij het een beetje kunnen trekken of niet? Ja, hij trekt het net niet. Maar dat kan natuurlijk nog veranderen. De SP, die zou natuurlijk verliezen. Dat was al bekend. Verlies 4%. ChristenUnie, SGP, dat is voor ons een beetje een probleem voor u ook. ChristenUnie en de SGP hebben een gecombineerde lijst. Wij kunnen dat niet uit elkaar halen. Zij hebben gewoon 8,8% in 2007 gehaald. En nu 6%. Een fors verlies dus. GroenLinks, SAP, Koendoes, gaat ze ervoor bloeden of wordt ze betaald voor haar standpunt? Winst voor mevrouw SAP. D66 had hele slechte uitslag in 2007, 2011, het Pechtold-effect. Je zou zeggen, als die nog niet wint en hij wint fors. Partij voor de Dieren.
was natuurlijk in de Provinciale Staten over de megastallen veel discussie. Dat natuurgebieden, gaat mevrouw Thieme daarvan profiteren? Nee, ze verliest. 50PLUS, de partij van oldtimer Jan Nagel, deed de vorige keer niet mee. Het is een nieuwe partij. Partij voor 50-plussers, 55-plussers, 60-plussers. En die hebben fors op de partij gestemd. 2,8%. Die kan met deze uitslag zeker zijn van 1 à 2 zetels in de Eerste Kamer. Daar komen we straks nog op. En de overigen, ja, die verliezen. Er zit in de Eerste Kamer op dit moment 1 overige partij. De onafhankelijke senaatsfractie. De vraag is of die zal blijven, ja of nee. Ja, de eerste exit poll dus. Het CDA verliest flink. Ja, Hans van der Heijden, verrassend? Nee, en zoals Ferry Menen al zei, het valt nog een beetje mee bij de verwachtingen tot vandaag. Wat valt jou het meest op in deze uitslagen? Nou, ik heb even heel snel opgeteld wat CDA, VVD en PVV samen doen. Ja. En dan kom ik op ongeveer 45%. En dan, als dat zo blijft, dan zou dat wel eens kunnen betekenen dat er geen meerderheid in de Eerste Kamer komt voor deze 3 partijen. Oké, dus dat is wel opvallend in deze eerste exit poll in elk geval. Ja, de VVD die bloot ongeveer gelijk. De PVV 11,9%? Nou ja, dat verbaast mij in zoverre dat ik dacht dat het wel wat hoger zou zijn. Dan moeten we straks nog naar de opkomstcijfers kijken. Want als de opkomst relatief hoog is, dan moet dat meer verbazen. Als er meer opkomst is, zou ik hebben verwacht dat de PVV ook hoger zou hebben gescoord. Mm-hmm. Maar 11, nog iets, zeg maar 12%. Dat blijft toch wat achter bij de verwachting, denk ik. Ja, waar komen die stemmen dan wel bij van de PVV? Vooral van het CDA of toch ik nog van andere partijen? Voor een belangrijk deel bij het CDA en voor een belangrijk deel ook bij niet-stemmers. En bij nieuwe kiezers niet vergeten ook. Ja, het hele punt is dat laten we zeggen, als je naar het hele electoraat kijkt, dan zit daar ongeveer een kwart in, iets meer zelfs nog, van mensen die sociaal-economisch linkse standpunten combineren met sociaal-cultureel rechtse standpunten. En dat is precies dat deel van het electoraat wat de gevestigde partijen eigenlijk al een jaar of 15, 20 hebben laten liggen. En je zou dus zeggen dat als de PVV het echt goed doet, moet hij ook tot zo'n 25% van de stemmen kunnen komen. Maar goed, bij een hoge opkomst, en dan hebben we het over Tweede Kameropkomst. Mm-hmm. Dat is wat anders dan dit natuurlijk. Ja, de opkomstcijfers, de laatste wat nou bekend is ongeveer 52%. Als dat het landelijke cijfer is dat al verrassend hoog. Want dat is al 1% of 5 hoger dan 4 jaar geleden. Ik ben trouwens benieuwd wat dat voor Friesland betekent. Want wij hadden vorige keer 54%, iets meer zelfs nog. En ja, als die verhoudingen hetzelfde zijn gebleven, dan zouden we zelfs wel achterin de 50% kunnen komen. Ja, nou ja, het bloot zelfs spannend hoe dat dan helemaal ontwikkeling in. En ja, hoe het dan in Friesland is, dat kunnen we vernemen wellicht op het provinciehuis. Want daar hebben ze zelfs, denk ik wil die eerste exit poll mooi krijgen. Verslagjouwer Andries Bakker. Hoe is reageerd? Ja, de VVD-ploeg die het achter mij stiert, wie verbaasd en ik verrast dat ze haast 20% van alle stemmen landelijk scoren. En dat komt wel op 50 zitten in de Eerste Kamer. Dat is vanzelf het landelijke verhaal, provinciaal, maar we dat ouderwetsje. Want van oudsher binnen zelfs de Partij van de Arbeid en het CDA de 2 grootste partijen. En Sjoerd Galema zou juist nog, de listlokker van het CDA, landelijk zullen we bot verliezen. En dat denk ik vooral om de zuidelijke provincies, Noord-Brabant, Limburg. Maar ik denk dat ik het hier in Friesland wel behinden kan. En ik gok een beetje op het Sjoerd Galema effect. Als we dat fjouwer die lien bij de Partij van de Arbeid zeggen, maar het Anita Andriessen effect. Dus Sjoerd Galema is nog wel licht positief. Maar landelijk zullen binnen de schokkende cijfers van de CDA. Ja, dan hebben we het vanzelfs over de grote partijen. Maar hier in Friesland ben ik een soort lietse partijen niet mij door. Jonker mij steert Rijtse Ketelapper van Kwanjem. Ja, zien libben lang dacht ik al in de politiek. En nou van PBF. Ja, wij hebben een nieuwe naam gekregen. We zijn gemeentebelangen Friesland. Dat gemeentebelangen dat kon men plaatselijk wel inpassen, maar provinciaal leidt het altijd wat moeilijk. En dan gaan we ervan maken provinciaal belang Friesland. En we hopen dat dat dus een beter resultaat opsmiet en dat de mensen daar meer bij belutsen vielen. Dat het toch voor de hele provincie is, dat het net altijd om de plaatselijke partijen gaat, maar helemaal collectief voor de hele provincie Friesland. Ja, nou neem je het optie in de grote partijen. We hebben correct de exit poll jet. VVD is nummer 1 in die poll, dan PvdA, CDA en PVV.
Als jou dat jaren, wat denk je dan? Ja, nou, ik denk wij binnen een lietsere partij, maar we hebben kwalitatief gezien hele beste mensen op de lijst staan. En daar shoot men jammer genoeg net altijd nee. Dat vind ik wel eens jammer. Ik denk dat alle partijen zeggen, we hebben moeite om kwalitatief hele goede mensen te krijgen. Ik denk dat het bij u lietseren alle hier mensen binnen met een heleboel gedrevenheid en enthousiasme. En ik denk dat moest de mensen eigenlijk aanspreken. Maar ja, dat weet je wel, als je alleen beginnen, dat in mijn bedrijf ook gewoon. Dan moet het van mond op mond reclame. En dat kan net van de vlier op de zolder. Dat lukt net. Ouders verkeerd hier misschien wat oorzaak politiek dan? Nou, politiek is... ik denk dat wij dat politiek misschien wel snappen. Maar het is vaak zo. Hij je een heel best item of hij de wie mij en hij de pers mij en de tv. En dan zeg je altijd, dan gaan wij daar net over te klagen. Dat gaat prima. Maar toch is dat wel moeilijk. Ik lees nu van een week toch steeds over de debatten. Ik heb het laatste debat meemaken van Omroep Friesland. Daar wie die kandidaat van u hartstikke best. En ik had er niks van in de kranten lezen. En dan denk ik, als ze nog steeds wat eerder. We hadden 2 punten gewoon, dat we hier de dik dus van Dokkum naar Veenwoorden. Dat we hier over de gemeentelijke herindeling toch punten die wel wat bollen. En die had me net oppakt. Voor jou, Rielien, heb ik bij Tialf zijn wat een perfect ijsstadion hebben. Dat verzin het Heerenveen. Voor jou, Rielien. Nou gaat men het mij aan de gang. Maar er had van u nooit wat van in de kranten staan. Ik had er neemt. Wij hebben al een gedeputeerde op het deeg. Riemer van der Velde. Vreemd gedeputeerde sport. Ik had er nooit wat van jet. Dus het moet je echt gunt worden. En dat is wel eens moeilijk, denk ik. Dat is net dat altijd maar logisch is. En een winnaar, ja, die had altijd een hele grote vreun. Maar als het dan uit jet wordt, is het dan echt op laatst een kwartier dat je zegt van... Ja, die club, meestal al die betoefde gemeentepolitici op je lijsten... Ja, we moeten het maar ophouden om het provinciale te bezieken. Ja, daar ga je misschien wel gelijk aan. Ik heb Joert ook al een paar keer zijn. Ik ben ook wel eens wat teleurgesteld. Ik wel opkomst van mensen dat ik denk, die verwacht ik toch zeker om een stemming te brengen die niet mis je dan zo'n dag. En ik ga van de weekend nog eens een keer een stukje in de krantjes kreunen, in Stierskranten, van soms denk ik wel, ik keer het tijd net meer. En het zin het mijn tijd wel uit. Maar dat is eigenlijk het aard van het beestje net. Ik zie vorige week op het Ceylon, op een Nijstad, 8 uur, want ik wil het mooiste stalsje hebben. En ik zei tegen Terlo van 82, Ruitje die denkt ik mag haast ophouden. Zei Terlo, ik zie je er nog eens aan herinneren, want ik ben 82 en ik ben nog vol 4 uur. En ik denk dat dat de gedrevenheid is, want we willen er meisje al wat van meisje. En je berust eigenlijk net dat je dingen zoeken, dat je denkt dat moet efficiënter of dat moet beter kennen. Dat moet de mensen alle hier achtersteen kennen. Maar vertel het hele grote volk maar eens, dat is net zo makkelijk. Maar houdt het de jongen voor jou op of denk je dat je nog een koosmeisje op een vakkers zit? Nou, wij hebben dus, kijk, ben ik 66 geworden zo langzamerhand. En ik denk, het is een hele dreek, het neemt een boel tijd in beslag. Ik denk, vanavond rijd ik hierheen, ik denk, nooit de verkiezingen over. Maar ik denk, morgen krijgen we alweer de waarnemend burgemeester moet geïnstalleerd worden. Maar er rijdt ook weer een beetje aan. Ik denk, dan mag ik er morgen daar alweer van bereiden. Dus het is wel een boel tijd, vergt het van je. Echt een groot offer. Maar je gaat wel voor de mensen horen. Je kan toch wat doen en er wat van betekenen. En ik denk dat zit in het bloed en dat gaat er net vooruit. En als verstandigheid wel eens wat oors, maar dan komen de kriebels weer. Als ik zie mijn vrouw zeggen, ik houd op, of we moeten meer tijd dan zei ze rijdt, ik kan het wel zeggen, maar dat lukt niet net. En als je zegt, houd het joen op, als je om mij een hele gedreven ploeg werken en die zeggen, we gaan er weer voor, dan heeft dat een geweldige inspiratie en draai. Je houdt er nog wat weer op, ik niet meer praten nou. We houden er wel mee op nou. En zei altijd in de kwartje maar eruit. Nou, dat hoeft net, want als je zegt, er binnen meer die jongen aan het binnen, dan pas ik me graag bij jongen, dus dat hindert helemaal niks. Maar ik wil die dingen dan wel graag kwijt, want dat is de gedrevenheid. Kwartje is nou op? Nou, dan houden we nou even op en ik mag weer even naar de radio, dus dan gaan we daar weer even verder. Dank je wel. Leidse ketelapper weer op. Al 33 jaar actief in de gemeentepolitiek en dat is ook wel te jaren. Ja, stem winnen, daar gaat het vanzelfs om. En om stem te winnen, er volop campagne viert. Elke partij doet op zijn eigen wijze mooi verkiezingsfilmpjes en posters. Landelijke politici kwamen naar Friesland om een steuntje in de rechter aan. En er wordt van alles roepen en beloofd onder kiezer. En ik praat... Ik ben Sjoerd en ik ben Gretske Friesland. Ik jou. En ik jou in Friesland. Jo, ik. Ik. Paul van Friesland. Wie is mijn Friesland? PvdA. 2 maart, stem FNP.
Stem daarom op 2 maart GreenLinks. Dat zijn de keuzes van de VVD en daar gaan we voor. VVD, zeker nu. De partij voor alle inwoners van de provincie Friesland. De Partij voor het Noorden is voor de bouw van een heel nieuw Tialf. CDA, leest in je. Better van Friesland.